Ik vroeg het en mijn hart sloeg door mijn hele lichaam heen. Ik vroeg het zonder woorden, geef een teken, smeekte mijn ogen. Maar zij zweef, of zij ze niet begreep, en wende de haren van mij heen. Ik vroeg het en ik keek haar aan. Mijn zacht gestelde vraag kwam als een bliksem bij haar aan. Zo leek hij, want zij bukte zich om hem te ontgaan. Ik boog mijn hoofd niet, maar bleef haar uit de hoogte. Of ik trots was op mijn benen, of mijn smeken een bevel was aanzien. Nam seconden in beslag voor zij haar evenwicht hervond. En eindelijk zacht maar vastberaden haar zoete weigering weerklonk. Zij weet het en nog steeds klopt in mijn keel mijn hart. Maar ik hernam alsof er niets gebeurd was, mijn gewone gang. Liep langs haar heen in het grote huis, gingen wij op ons wees. Wij sliepen niet tezamen, maar ook gescheiden van elkaar, sliepen wij niet. Wij sliepen niet tezamen, maar ook gescheiden van elkaar, sliepen wij niet. Wat bijzonder. Ja, dat is wel, ja. Ik kan me voorstellen. Ja, het is echt erg goed. Aangenaam. Dankjewel. Ja. Dankjewel.